Goedemorgen. Ja, net wakker. Inmiddels even koffie gezet. Nou, het is een beetje 7:30. Ik was voor de wekker en al wakker. Ja, ik blijf een beetje hoesten met die verkoudheid van vorige week. Vervelend, maar goed. Nou, ik zat net even daar te kijken, maar het is daar behoorlijk donker. En daar is het wel blauw, met wat bewolking. Nou, we gaan eens zien vandaag hoe het weer wordt. Ja, ik ga zo straks richting Rovaniemi in Finland. Dat is nog, ik denk nog iets van 365 kilometer. Iets meer of iets minder. Dus vlakbij het kerstdorp. Vlakbij de plek waar de kerstman dan woont. Daar wil ik even naartoe. Maar goed, ik denk dat ik toch een dagje blijf daar. Ik weet het nog niet. Eerst even 3 kilometers maken voordat ik er ben. Ja, ik zat net wel even nog op het buienraad te kijken. En dat zijn inderdaad wat buien in de omgeving. Maar het lijkt niet zoveel te zijn. De temperatuur is lekker trouwens. Het is wel aangenaam. Dus, maar goed, eerst maar eens even wakker worden met een bak koffie. Ontbijten doe ik straks wel even bij het benzinestation. Ik heb alleen nog een muesli-reep. Ik moet straks toch nog even brandstof tanken voordat ik verder ga. Nog even uitchecken. Dus ik zal eerst even nog wakker worden, bijkomen en dan even wassen. Tas en koffers plaatsen op de motor. En dan kunnen we gaan reizen. Het is nog redelijk rustig hier op de camping. Af en toe zie je nog iemand lopen hoor. Dus ik ga mijn koffie nog even opdrinken. En dan zien jullie me straks wel ergens weer op de motor of bij de benzinestation. Ik weet het nog niet. Maar ik hoop goed. Ik heb er weer zin in voor vandaag. Lekker toeren. Mooie omgeving. En het is nu niet zo ver meer naar de Noordkaap. Dan kan ik, als ik daar ben, dan kan je wel langzaam op de terugreis beginnen. Ja, schitterend. Dat is wel mooi, zo. Dus, tot straks. Test 1, 2, hallo, test 1, 2. Nou, ik ga zien hoe het geluid nu is. Ik sta trouwens bij de receptie, ik heb me net uitgecheckt. Ik ben een beetje aan het prutsen met die Wireless Pro. Volgens mij heb ik geen goede, van de connector van de GoPro niet al te fris meer. Maar goed. Nou, zoals jullie zien, het is nog redelijk bewolkt. Het is wel broeierig warm. Het is wel een beetje broeierig. De temperatuur is niet verkeerd. Het is, daar die kant op in de verte, daar is het wel al mooi weer. Goed, we gaan van start. Ik ga nog eerst bij een tankstation langs en dan even een broodje eten, nog eentje meenemen en dan gaan we reizen.
Bye bye, Piska Avenbad. Dus ik ben echt benieuwd hoe die microfoon nu is. Beetje vreemd. Ik heb de instelling in de koper ook veranderd trouwens. Dus wordt aangegeven bij de Wireless Pro. Je moet de microfooninstelling op powered mic zetten. Powered microfoon. Want dat werkt niet. Ik heb gewoon op standaard staan die dit bedient. Nou, mooie camping. Daar is helemaal niks mis mee. Mooie camping, helemaal niks mis mee. Grote camping. Maar vaak zie je bij die grote campings toch dat er wat meer afstandelijkheid is naar elkaar toe. En dat zie je sowieso bij camperaars, niet de nadeel van camperaars, maar de camperaars zijn wat meer op hunzelf gesteld. Begrijpelijk. Net als een motorrijder, die reist ook altijd alleen. Goed, meestal heb je als motorrijder wel altijd genoeg gesprekken onderweg. Tenminste, als je ergens bent. Benzinestations, even kijken. Er moet hier eentje zitten. Daar volgens mij. Ja, Priem. Dat is altijd Priem. Deze, eens kijken. Eens even kieken. Pakken we deze. Diesel 95 is er allemaal 95. We hebben ook iets van 98. Nee, het is allemaal 95. Ik had liever wat 98 gehad, maar goed. Het is niet anders. Nou, brandstof weer getankt. Er is geen kiosk bij voor eventueel wat eten. Dus die pak ik straks onderweg wel weer. Ik ga eerst maar weer een kilometers maken en dan zie ik wel. Maar ik vanochtend al zei, ik heb al een muziereep gehad. Dus echt honger heb ik nog niet. Ik ben 's ochtends toch geen groot eter. Een plakje brood is meestal al voldoende. Nou, de tripteller even weer, de dagteller op 0. Zo. En dan is het nu rijden. Ik hoop gewoon dat die microfoon toch goed is. Tik maar. Direct al af. Het spettert ook nog lichtjes. Het is redelijk rustig hier. In het dorp was het ook rustig. Zo, 169 kilometer tot de volgende afslag. 30 kilometer. Een beetje aan de snelheid houden, want ik weet niet hoe streng ze zijn. Dikke drempels. Oh, dat zijn die verveelde dingen daar. Jongen. Ja, die haalt de snelheid er ook wel uit, die rubberen dingen. Dat was er alweer. Wat een vogel. Nou,
Nou, over gisteren op de camping. Ik had al met een drone willen vliegen. Maar ja, dat werd niet toegelaten daar. Er zijn luchtbeperkingen. Er zat ook een vliegveld hier in de buurt. We hebben een groot vliegveld. Ja, dan houden we het op. Sommige gebieden mag je nog tot een maximale hoogte van 30 meter. Maar ik kreeg hier een beperking dat ik helemaal niet mocht vliegen. Ja, 2 meter hoogte, maar dat schiet niet op. Maar dat is tegenwoordig met die drones ook al zo. Je hebt iedere keer wel een firmware update en dan zijn er steeds meer restricties. Als je echt in een gebied bent, dan het is een rood gebied. Dan staat de drone gewoon niet. Dat is het, de zee hier. Dus dan staat de drone gewoon niet. Dus dat is allemaal wat te omzeilen hoor. Maar goed, tegenwoordig moet je ook je ID invoeren. Dus je registratienummer. Dus die zendt die uit. Die zet hij dan uit en dan ben je ook traceerbaar voor andere mensen die jou kunnen traceren. Hier is ook een baai of dergelijks. Leuk, zo met die huisjes aan het water. Zoals jullie kunnen zien heeft het hier nog geregend voor niet al te lange tijd. Wat ik vanochtend al zag, er zat een bui op de noordkant van de camping waar ik zat. Die trok richting de Baltische Zee over. Dus, maar goed, hier heeft het dus wel geregend. Hopelijk blijf ik een beetje achter de bui rijden en niet in de bui. Ja, je merkt direct dat de temperatuur nu daalt. Het is nu een graad of 18 van het. Maar goed, het is aangenaam motorrijweer. Ja, het wordt hier steeds natter en natter. Dus ik ga uit voorzorg toch maar even de regenkleding aandoen. Echt als voorzorg. Zo. Maar daar is nog een bui. Ik ga daar naartoe. Daar ga ik naartoe, want dat was steeds donkerder. Dus ik doe gewoon even de regenkleding aan. Ja, jullie zien me zo weer.
een beetje verwarrend. Ik weet niet eens met je spullen die op. Oh, wauw. Ik kan het niet zien, joh. Kom maar, oh, ik wil er vrij zin. Hey, goeiedag. Nou, geluidsopname is slecht, denk ik. Want ik heb behoorlijk wat problemen met wireless, nee, met de GoPro zelf. Dus ik moet het op deze manier doen. Ik heb nog wel de backup geluidsopname. Dus ga zien. Ik ben inmiddels in Finland aanbeland. Ja. Het is alleen een beetje een triest weer, zoals je ziet. Ik heb de regenkleding aan. Maar goed, het landschap is mooi hier hoor. Het is weer heel anders dan Zweden. Het is toch op een of andere manier groener. Alleen je wordt wel opgevreten. Tenminste, ik stond voor een poosje toe even op de parkeerplaats, even naar het toilet. En dan werd ik al direct opgevreten door die steekvliegen, de mosquito's. Dus wacht eens. Ik rijd naar Rovaniemi. Ik rijd naar het Santa Claus dorp. Ik heb daar inmiddels een accommodatie geboekt en een hotel. Ik denk, laat ik eens gek doen. Ik leef ook maar één keer trouwens. Dus je bent hier toch. Maak er ook lekker gebruik van. Dus goed, ik ga weer rijden. Dus ik hoop dat de opnames onderweg een beetje goed lukken. Ja, er zitten allemaal reetruggels op en de GoPro die blijft af en toe hangen. Dus dan moet ik eerst weer stoppen, dan moet ik weer resetten. Dus een beetje vervelend iets. Dus ik rijd nu naar het hotel en dan inchecken vanaf 4 uur. Maar tegen die tijd is het dan 4 uur als ik dat ben. Dus, en dan spreek ik jullie daar weer. Tot straks. Nou, we rijden weer. Het is al even geduurd. We zijn met weg bezig, dus het zijn verkeersrichting, maar dat is best wel een grote file. Dus we gaan zien. Soms was er weer een.
Ik ga even eerst checken en ik ga later nog wel... Ik ga hem eerst even checken en ik ga later nog wel even filmpjes maken. Nou, dat lijkt toch wel heel bijzonder. Santa Claus. Christmas Holiday Series. Het is een drukke toeristische attractie. Daar zal ik hem zien. Tot zo. Hey, hallo beste abonnees, beste kijkers. Ik sta op een unieke locatie. En ik loop over een witte lijn, maar dit is de Noordpoolcirkel. De Noordpoolcirkel is dan weliswaar getekend op een kaart. Maar het markeert wel het punt waar de zon rond 21 juni, dus de midzomernachten, niet meer onder de horizon verdwijnt. En er is nog een korte tijdspanne zit er tussen en straks gaat de zon wel weer onder. You may go. Ja, no problem. Dus dit markeert wel een bijzondere punt. Can you see me? Goed, even een grapje onder met deze twee dames. Maar goed, dat hoort er ook bij en dat maakt het ook uniek en leuk. Dus de zon gaat op die kant niet meer onder, rond 21 juni, midzomernachten. Maar goed, ik vind het wel een bijzondere locatie. De magnetische Noordpool verschuift wel elk jaar. Ik heb begrepen 14 meter en ik weet niet welke richting het opgaat. Maar dat zal ik dan moeten uitzoeken en er eventueel onder zetten. Maar goed, desalniettemin, dit blijft gewoon een unieke locatie. Een andere unieke locatie waar ik sta is in het dorp van de Kerstman. Dus ja. Twee unieke evenementen in één. Ja, hoe mooi kun je het hebben. Kijk daar achter. Daar staat achter mij. Daar staat het hoofdkantoor van de Kerstman. Ik zal straks nog even andere opnames maken. Ik heb de Kerstman vandaag al gezien. Die was wel heel bijzonder. Mooi gekleed. Dus goed, ze werden ook redelijk nog wat bezocht. Kindertjes helemaal blij natuurlijk. Prachtig. Trouwens, ik moet zeggen, dat denk ik morgen ook nog even met hem op een foto, maar ik vind het toch wel uniek. Ik bedoel, hoe vaak kom je hier? Haast nooit. Dus ik ga zo nog even wat van het dorp laten zien. Ik heb hier een huisje geboekt. Op een gegeven moment door de hele dag regenen, had ik zoiets van, ik ga geen tent meer opzetten. Ik heb een kamer geboekt hier in dit park. Dat zijn allemaal van die cottage in het park. Dus mooie kamers. Goed, van alles erin. Zelfs een sauna in de kamer. In het huisje, hoe bedenk je het? Dus dat mag ik straks nog wel even gebruik van maken. Denk ik. Ik heb hier nog even gegeten. En ik heb ook voor het eerst hier rendiervlees gehad. En ik moet zeggen, dat smaakt het voortreffelijk. Kerstman zal er misschien minder blij mee zijn, maar sorry Kerstman, het moest even. Ik vond het heerlijk. Ik hoop dat hij me vergeeft rond de kerstdagen dit jaar. Maar goed, dat zal allemaal wel goed komen. En voor de rest, ik heb nog een groep Duitsers gesproken. Die waren ook op reis naar de Noordkaap en die verwachten daar ook vrijdag heen te gaan. Die hadden zo'n beetje dezelfde planning als ik. Dus het kan zijn dat ik nog met hun meerij. Maar goed, dat moeten we even bespreken. Ik ga even een rondje in het dorp. Ik laat nog wat beelden zien. Zoals je ziet wordt daar de lijn doorgetrokken. Arctic Circle. Zo door het hoofdkantoor van de Kerstman. Bijzonder. Thank you.
post office van de kerstman. Goed, wat je daar links voor zit, het grote gebouw, dat is dus het receptiegebouw. Er zit ook een restaurant in. Daar heb ik dus ook gegeten. Heerlijk gegeten. Nou goed, dit is dus de entree naar het park toe. Goed, er is ook een hele grote camperplek en een parkeerplaats. En dus veel bedrijvigheid hier. Het is nu rustig hoor, redelijk rustig. Vandaag toen ik kwam ook. Maar ja, is leuk dit hier. Het heeft iets. Dit is het gebouw waar ik de kerstman heb gezien. Die zat daar in een kamertje. In zijn, hier binnen zit er ook nog een shop. Souvenirwinkel. Nou goed, en je kunt er ook nog eten en gewoon even koffie drinken. Ja, het is allemaal wel mooi opgezet hoor, absoluut. Maar goed, het is gewoon toeristisch. Maar toch heeft het al hier iets moois. Dus ik vind het gewoon leuk om zulke dingen te beleven. Om te zien. Nou goed, hier achter mij zie je dus de entree van naar het park toe. Dat is Santa Claus Holiday Village. Nou goed, ik heb daar een van die huisjes aan de, voor jullie aan de rechterzijde. En nummer 6 heb ik daar. Ik zal straks nog wat opnames maken in het huisje. Een beetje ook ongeveer de, hoe het eruit ziet. Ja, het is gewoon een uniek iets, dit soort locaties. Het heeft iets speciaals. Het mag toeristisch zijn, maar prima. Ik vind het leuk. En ja, dit maak je niet elke keer mee. Dus, goed, wat ik al zei, ik ga nou even wat shots maken in het huisje. Maar het is even een grote lijn in het park. Er zijn meer gebouwen hier achter op die zijde. Daar niet meer, maar alles zit op die zijde. Er zitten nog een aantal vakantiewoningen, geloof ik. Dus ja, gewoon, dit is gewoon leuk. Maar goed, sowieso. Ik heb vandaag heerlijk gereden, ondanks de regen. Daar is het dan wat minder fijn, maar toch, ik heb genoten. En, door Zweden en nu in Finland. En in Finland ook. Het viel me op dat het toch weer een ander type landschap is. Alles is iets anders. Nou ja, goed. En wat ook opvalt is. Het is in euro's hier. En dat was in Zweden en Denemarken niet. Dat zijn, die hebben nog een eigen munteenheid. Maar goed, ja. Mooi. Heerlijk. Het is genieten. Ik ga nog even wat filmpjes maken in het huisje. En dan ga ik straks maar eens even een bak koffie maken of halen. Ik weet het nog niet. Daar staan de motoren van de Duitse motorrijders die ik even ontmoet. 3 mannen en 1 vrouw. Leuk gezellig groepje is dat hoor. Een heerlijk gesprek mee gevoerd. Netjes een wijn aangebroden. Honingwijn. Het huisje nummer 6 is van mij. Het zijn 2 huisjes naast elkaar. Ze zijn prachtig ingericht van binnen. Ik zal nog even wat shots maken aan de binnenzijde. Einde af de video. Ja, als ze lopen. Als... Ja, ik heb hem lopen. Ja, dan kunnen we maar winken. Winken, winken. Ja. Die Sonne blendet. Abends 21 Uhr. Herrliches Wetter. Ja, ja. 19 graden was het nog. Ja. Dit is dus de kamer. Dus, heerlijke bedden. Even een klein rondje. Het is een grote kamer, een redelijk grote kamer. Nog een bank, 2-zitsbank. Keukentafeltje. En dan zullen we even rondgaan, zo. Daar hebben we nog een keukentje. En het mooiste is wat ik al zei. Dat gaan we even open doen. Er zit nog een sauna in. Dit is de badkamer. Even lampjes aan. Nou, hoe wil je het hebben? Mooier kan het niet. Sauna. Ik zat nog wel even een lichtknopje te zoeken, maar die hebben we hier niet. Geen idee.
Nou, zal ik die even een beetje dichterbij halen. Kijk, een sauna. Dus straks dan maar even gaan zitten hier, denk ik. Nou goed, douche. Inderdaad, toilet. Nou goed, dit is dus een mooie kamer. Dus voor één nacht is het ook prima. Ook voor meerdere nachten, maar natuurlijk. Maar ik blijf hier maar één nacht en dan ga ik weer verder richting het noorden. Richting de Noordkaap. Dat zal morgen nog niet zijn, maar hoogstwaarschijnlijk vrijdag eindelijk de Noordkaap bereiken. Yes! Is toch iets bijzonders. Tenminste, voor mijn lijstje. Kan ik die ook weer afstrepen. Nou, beste abonnees, beste kijkers, ik zal zeggen tot morgen. Tot de volgende video. Hey, doe jij hè.